ergens anders uitstappen. Kijk hem op. Ik kan zeggen, kan we maar ook aan. Dan moet je eerst. Wat? Wat doe je? Ja, ze wordt hem nooit om, hè? Niet meer? Ja, dat is ook een goeie. Ja, ik wil hem teruggeven. Zo. Nou, wel een centje voor jou. Ja, betaal. Snel. Snel Wat kant doe je nou? Ja, weer gaan.
Ja.